voetballen, jongen. Hey. Penalty. Ah, nee, jongen. Au. Jongen, het inspireert ook niet echt, hè? Weet ik nou dacht? Ik dacht dat jullie allemaal zo energiek waren. Nou, mijn huid en mem willen mij meenemen op vakantie onder het IJssel, maar... Dan ga je dan met zo'n bus rijden of zo in Spanje, Portugal of zo. Dan kan je doen waar je zin hebt en je hoeft niet hier te blijven. Ja, stap in zo'n bus en ga. I'm an American and I'm gonna have some fun here at the Costa del Lazo. Hey, maar ik wil naast zitten. Dacht ik eens maar je met mij en gonna have some fun at the Costa del Sol. Hey. Het was dan de Costa del Sol. Tingelingelingeling. Leuk. Nou, ik denk dat het gewoon je bloed wordt. Nou, dan wist ik het wel. Heb jij je haar geverfd, joh? Beetje punkje zou je best wel goed staan. Goedemorgen. Over punk gesproken. Oh, Glenn. Misschien moet je morgen eens even 2 minuten van je kostbare tijd aan je uiterlijk besteden, man. You look like a sleepwalker. Sleepwalker. Mooie namen voor een computerspeeltje. Wat dacht je toch van een adventure game? Hoe leven we heidemel op de camping, op de Costa del Sol? Glenn, kan je dan niet een soort computerspelletje maken over Friesland? Sponsors zoeken en kassa. En dan kan je een nieuwe computer kopen. Op zich, als het goed brengt, dan misschien wil de gemeente dan wel stiepje. Hey, zou ik jou eens even lekker stiepje? Kom maar op. Stiepje budget financiële steun en mijn subsidies, snapst? Hey, Errol, vang! Kom, die gewoon. Nou, de enige stip die ik ken is de penalty stip. Kom maar. Oh. Hey, gaat het wel? Hey, Sas. Shit, wat in medaille nog, hoor. Mijn Tanzania-reis ging net terug. Te mild. Altijd hetzelfde. Klote gemeente zie ik altijd. Eerst enthousiast van, maar als het puntje bij het pjeltje komt, het stiepen inlut. Het zwaartepunt van ons beleid was dat dit stuit bij de ontwikkeling en bevordering van de naarstomjouwing in het raam van de bezuiniging die het opleiden in terug de regering. Nou, het stuit en ramt in ieder geval wel, toch? Dus jij blijft hier ook deze vakantie? Join the club? Hey, vet cool. Kun je direct mijn filmpje of zoiets? Hey, mijn huid had dus wel een camera. Ik ik foto's met meidje. Hey, misschien kan Errol wel foto's maken van die speeltje. Ja, of filmpjes over importvries die hier niet kunnen aan. Starring me. Een film over Friesland, dat is een goed idee. En de gemeente betaalt dat met wuitziekje. De provincie Friesland had circa 600.000 inwoners. De helft daarvan had net het Nederlands, maar het Friesk als memmetaal. Het Friesk is geen variant van het Nederlands, maar een eigen taal. Dat vinden 86% van de Nederlanders en 94% van de Friezen. Meer dan 350.000 inwoners van Friesland spreken dagelijks het Fries. Deze taal bestaat al meer dan 2000 jaar en is door de Nederlandse overheid officieel erkend als tweede rijkstaal. Er zijn een tal van woorden die in het Fries heel los klinken als in het Nederlands, zoals bradje van spelen of sneur van zaterdag en heid van vader of stiepje van subsidiëren. Ja, en er ben ik wel een soort die lijkt je wat op het Engels. Zoals sky lijkt wel wat op key en lied zet ik wel wat van lid op. En Duits natuurlijk. Wichtig is wichtig en slim is slim. Slim is toch gewoon Nederlands? Nee, hè, want slim in het Fries, dat betekent eens erg. En het Nederlandse slim, dat is in het Fries nooit. Maar die Friesen hebben wel heel veel woorden die lijken op het Nederlands. Bijvoorbeeld tuin, tuin, thuis, thuis en sluiten, sluten of oud, old. Vergeet niet dat het Friesk ook veel dialecten heeft. Het Waldfriesk, Klaaifriesk, Zoekhoekt, noem maar op. Zelfs praat ik Bolstes. Dat is een zogenaamd stadfriesk. Dus met meer Nederlandse woorden, maar met grammatica van het Friesk. En dan bestaan er ook nog het beeld en het stellingwerps. Beeld is een mix van Fries en Nederlands. Stellingwerps is een soort mix van Friesk en Grijnses en Drents. Hey, dat jij research doet, dat snap ik heus wel. Maar waarom moet Saskia nou weer op regie? Kan ze nog meer de baas spelen? Hey, hallo, net zo roddel je. Als we dan over producer of we even regisseren? Nou, ik dacht het niet.
Maar Annemaritan lijkt me ook erg leuk. En dan krijgen we wel eens een artistieke, zweverige, vage film. Nou, ik dacht het Loet al, ja. En Errol doet camera. Maar misschien wel Jorrit hoor. Jorrit, nou ik dacht het echt niet hoor. Sjag eens mee. Laat maar. Dit is wat voor dijk. Kies Fries studeren. Wil je verdiepen in de Friese cultuur? Of voel je je betrokken bij Friesland? In de Friese taal? Houd je van taal en de betekenis van taal voor mensen? Misschien is dan de opleiding Friese taal en cultuur iets voor jou. Ja, doei, ik word er al genoeg mee besmet, man. Mijn vriendinnen zeggen nu al dat ik als een boer praat. Dat noemen ze tweede rijkstaal. Tss, het is meer een tweede rangstaal. Dat is toch mooi? Hallo, ik vind het hartstikke mooi dat al die Friese taal, en dat is nou gewoon een officiële taal. Ik bedoel, als je naar de winkel gaat, wist hopen in het Fries. Op tv, radio, ik alle keer in het Fries. Ja, maar als je naar Rode Huizum gaat, dan moet je bordjes Reduzum volgen. Dat is toch ook niet logisch? Dan was toch ik net dat het Nederlands helemaal werd vervangen door het Engels. Dat bad nou ik al op Nee, het nou ook niet internet. door het Fries. Alsjeblieft, zeg. We zijn in Nederland, hoor. Hey, misschien moeten we ons wel vrijvechten van Nederland. Kijk, net als Rusland daar, die kleine landjes. Gewoon, Tsjechië en Letland, weet je wel. Gewoon vrijvechten. Gewoon lekker vrij, lang leven lol. Ja, nou ja, wij binnen ik een minderheid. En eerlijk zijn, ik ben er gewoon hartstikke trots op. Trots, Gritsk is het. Dit is Saskia. Oeh, lief. Oeh, dit is wel heel vreselijk zo. Wie ben beter, hè? Hey, Jorrit. Ja, Was een beetje voorzichtig met dat ding? jawel. Hallo, ben ik in beeld? Ja, heel duidelijk. Dat ding had Jurgen Norwest, ja? Wat zei je? Dat ding had Jurgen Norwest. Oké. Ja, Errol filtert mij. Dat is zo vast wel goed komen. Oh, Errol. Ja, nee, dan komt het wel clear. Hey, heb ik nog een statief nodig en wat oren dingen? Ah ja, doe er maar bij wat erbij hebt. Ja, doe er maar bij. Hel ik even op. Oké. Nou maar wat rustiger om. Dat is zo bennig, man. Maar wat ik neem bevragen. Oh, ik hou van hij. Statief. Tosca. Monitor zit erin. Headset. Leuk. Hartstikke bedankt. Ik wil wat promotiebroek en vooral ik wil wat zin. Ik dacht misschien kan er wel een leuk stukje in het dwarfskrantje. Errol dacht ik maar. Errol. Die is handig met de camera. Dat vind ik nou een leuke jongen. Ja, dat is een hele leuke jongen. Ik vind het net wat verdij, Saskia. Pleeg je dat vaker net zo? Ja, dan best het pleeg. Kom op. Maar het is een goede promotie van Friesland en trouwens ook voor het dwarf. Dus ik vind best dat ze er maar kunnen betalen. Ja, ja. Nou, nee, ik gooi wel even een baltje op bij het dwarsbelang. Zou vast nog wel ergens een potje. En anders collecteren we wel. Ja, dat is een heel leuk idee, Sas. Maar als je met de professie gewoon stiepje. Ja, daar ben ik helemaal met eens. Oh, ik kan wel eens even met Bert spelen. Ook is bed is. Ja? Dat wel. Ja. Oh. Bedankt, ma'am. Steeds Nou. maar dat we Facebook doen. Ja, nou succes. Krijgt hij een toetje? Nee, moest je skeren. En nog eens even wat mensen van Vrij Fries. Ik vind het een prachtige provincie. Ja, je mijne graag. Ja. En dit vind ik prachtig mooi met al die mooie sjezen. Ja? Ja, dit is echt Friesland. Nou, ik vind het een mooie provincie, maar ik ben net een keer naar wel wijn beloofd, want mijn vriendin die er net helemaal gek van. Nou, ik vind het soms wel irritant, omdat je sommige dingen echt niet verstaat. Maar op zich, dat vind ik op zich niet zo erg. Maar als mensen in een groepje staan en er staan ook Nederlanders bij, ze dan ook Fries gaan praten, dat is gewoon irritant. Ik vind dat de mensen in Friesland Fries praten, maten. Als wij in Duitsland zijn, dan mogen we daar echt Duits praten, of in Frankrijk. Ik vind dat we veel Fries praten kennen. Als je Fries van afstamming bent, dan praat je Fries. Ja. De Nederlanders, of de Hollanders die in Friesland komen, die moeten het Fries minimaal verstaan kunnen. Praten is heel mooi, maar verstaan minimaal. Boterbreien en green precies. Maar dat net zeker kind is geen oprechte Fries. Boterbreien en green het zie dat net is geen oprechte Fries. Nou, wat ik nou al je pensioen heb, denk ik dat het wel goed komt met Friesland. Toch? Ja. Hallo, Saskia. Hey, Errol. Ja, ik weet het. Ja. Hey, maar Sas. Wat? Oh. Auw. Hoe kan dat nou?
Hoe laat? Ja, dag, dat is het 10 minuten. Oké, de dwarfskranten met nou weten hoe het filmen. Het uiterste deadline. Hey, uiterste deadline is toch een mooie titel. Oh, doe normaal. Hey. Hou nou eens op met dat geklier, man. Ja, zenig. Doe er niet zo. Ja, dom is ik net filmen, maar Errol. Wat? Oh nee, ze weer wat oud. Ik heb hem heel strak. Ja, ik ben er weer. Hou nou eens een keer op, jongen. Hey, auw. Ik denk liever een namen. Nou, zie ik je straks wel, hè? Oké, dag Er, tot straks. Doeg! Maar pap, kun je dat er niet even regelen, alsjeblieft? Even aan die mensen vragen van de provincie, ja? Ja, vet beter. Ja, Omroep Friesland mag ook al komen, tuurlijk. Ja, oké. Nou, spreek ik je nog wel, hè? Ik hou van jou, love you. Doei! Wacht even, ik zet hem nou aan. Hey, Jor. Bij de Zutelactie van Stichting Het Frieske Boek komen zo'n 1800 Zutelers met kraden vol Frieske boeken bij de dwarrelaars. In haast 150 Frieske dorpen, steden en borskippen. Voor de leefhebbers van Frieske boeken loopt weer een soort onnaai werk in de kraden. Oh, ik zie het al, daar. Ja. Wow. 6. Straks nachts een bank. Hoi. We zien hier een man met een heel groot but. Wat houdt het in de Zutelactie? De Zutelactie, dat is een activiteit, daar doen 1800 vrijwilligers er mooi. En dan hebben we 2 bussen op een paard, 2 van die grote bussen die het eerst staan. En we hebben 40 kroden hebben dus in de stalling staan. En dan geven we alle dagen in de periode van september tot heel oktober, geven we alle dagen maar die bussen op een paard en maar de kroden. En dan in de plakken dat zuttelen wordt, gaan er alle kroden met een keppeltje van 2 zuttelers gaan bij het waterlands en die verkeer bij zo'n Frieske boeken. En waar gaat het yield dan heen? Het yield, dat gaat van een pad. Sorry. Die microfoon moet een beetje uit het beeld. Want dat Maar ziet er echt niet uit. Sorry hoor, meneer. Sorry. Goed. Jeetje. Ja. Zie, zo ziet het. Iets van maar zo'n lange, zo'n hengel, zo'n angel en er zit dan zo'n microfoon aan. Waarom broek je hem die net? Ja, dan moeten we dat eens proberen. Als de Zutelactie sponsoring Ja. op voor deze film, Ja. dan geven we een hengel. Dat Jo, zit- heb je nog yield in de hand? ik heb nog wel wat in de hand, maar dit ben al je opbrengst van boeken. En daar moeten wij de Zutelactie van betalen. En we moeten al die boeken keer vanuit jou. In die periode van die 6 weken dan verkeer we ongeveer 28.000 Frieske boeken en cd's. En die worden dus alle 4 kronen verkocht. Dus het werkt heel goed. En hoe is het dan onder de jongeren van u leeftijd? Bannenboeken, dat gaat ook heel best. Dus ongeveer een tweede part van de boeken bestaat uit bannenboeken die wij verkeerden. Maar de jongeren, zoals tussen 12 en 16, dat is wat een drege doelgroep. En het is veel meer computerwerk. Wat ze dus en hele grote informatieve dingen, die halen ze van de computer af. De Zutelactie had dit jaar al meer dan 100.000 euro opsmieten. Hey, jongens! Kom. Hier, kijk. Zo komt het eruit te zien in de dorpskrant. En hier, oproep met Giro-nummer. Wat een groot steek. Dit mij eens lezen? Kunnen de mensen ons typje? En... Van de dorpskrant. Vet man, jeetje! Oh, vet cool. Hey, vet cool. Dus Monica weer op. Hey, wie keep daar videobandjes? Hey, een beetje spuit in de buikbroem en is Monica weer op. Hey, vet geweldig. Dit is ons eerste geld, man. Binnen 1 dag. Ja, ik ben toch hartstikke blij, hey. Hartstikke blij. Sweet klein niet eet is groter niet weert. ja, vind ik alle bietjes helpen. Hallo. Het Frieske Internationaal Contact, het FIC, is een jongerenvereniging met als doel de Frieske jongeren bewust te maken van eigen taal en cultuur. Slovenen in Italië, Sorben in Duitsland, Hongaren in Roemenië, Kelten in Engeland. Wij Friezen zijn net de enige met een minderheidstaal. Terug in contact te komen met jongeren die zelfs ook uit een Leids taalgebied komen, kunnen ze de meerwaarde van die eigen taal en cultuur ontdekken.
Het fik het nou 100 leden en bestiert dit hier 15 jaar. Is het voor Friesland is het belangrijk? Is het, Nou ja, het doel is om mensen een beetje bewust te maken van hun eigen... Sorry. De hengel. De hengel. De hengel. Ik hou hem wel zo. En dat is dan prima. Goed, sorry. 3. Ja, ik ga naar binnen, maar zo. Stop. Wat voor activiteiten doe je hem dan? Als je hem op zo'n kamp binnen neemt? Ja, nee, we hebben vaak we hebben workshops. Dat kunnen creatieve workshops wezen, als dat gewoon dingen maken. Maar het kan ik wezen dat het taalworkshop, dat ik taalworkshop haast in. Dat is bijvoorbeeld Sloveens leren maast of zo, of een andere minder taal die te delen krijgen sprutsen wordt. We kennen ik overal heen en ze lieten van alles zien. Ze lieten mooie toeristische plakjes zien, maar ik bijvoorbeeld ik kies bij gemeente of zo. Ik wil graag wel een oor Noord in, want dat is de waar. Ik wat beter is hier. Dat even stoppen, jongens, stoppen. Ja, ik wil nog even een Piet vragen. Ja, Sas. Doe nou even. Wordt het doorweekt. We kennen ons daar in de tuin hebben nog een tintzaal hingen, dus dat zullen we misschien wel ondersteken. En dat blijft in elk geval droog. Oké, dat is ik een beetje in de sfeer van... Helemaal in de sfeer van het vuur. Oké. Naar binnen moesten we dat kut weer. Hier naar binnen. Ja, het is een beetje een mix van wat recreatief van de gongen wezen en ik nog een beetje educatief. Dus we hebben workshops. Die het te krijgen in Europa, of het binnen creatieve workshops, of ze het te krijgen maar leren van een oren minderheidstaal. Maar we gaan naar oren plakken aan. Dus bijvoorbeeld in Italië Westhaven bij de Slovenen, daar ben we naar de Sloveense krant in Italië geweest. Nou, dat soort van zaken, dat doe je dan. En dat op 10 uur is op het strand, dat is heel fijn. Vind ik een heel leuke ding, bijvoorbeeld mijn sport of zo, dat we een bepaalde sport kennen leren die wij bijvoorbeeld in Friesland aan kennen. En als ze dan hier komen, bijvoorbeeld, dan leren wij de mensen keertsen bijvoorbeeld. Of inderdaad, scootsen, je gaat vierleppen daar, dat soort van dingen. Ja. Je bent dwan met een film over Friesland. Ja. Hoe ben je dat op het idee gekomen? Eigenlijk is Saskia op het idee gekomen, dus de regisseur. Nee, Glenn. Oh. Die woman zijn speeltje meidje. En toen hebben we het omdoopt tot film. Stop, Jillis. Nee. Speel nou eens weer waarom. Moet ik het eruit knippen? Ja, als het kind. Dan knip ik het. Maar kun je het er dan ook achterom plakken? Ja, dat kan wel. Moet je nou eens kijken dan. Als Sas dit ziet. Oh, het is echt vet kwaad. Die wordt boos. Dat is leuk, jongen. Kijk dan. Ze vindt Glenn echt wel leuk. Hey. Ja, maar dat ik nog steeds toen de regel haast. Houd je bek, dat moet je niet zeggen. Hey, hoi. Hoi. Hey. Hoi. Hij die tut. Hij die uit. Ja. Hey Saskia, voor mij ben je nou op televisie. Oh nee, wel? Kom. Ja. Binnen 6 jongeren dwaanden met meidje van een film over Friesland. Ze willen zien wat Friesland bijzonder maakt en wat er wel of net te beleven valt voor jongeren in uw provincie. Dit is het plak dat de 6 jongeren een eigen honk hebben. 3 van de 6 binnen Friestalig. Ian praat steeds Fries en binnen Sanne. Dit ben wij. Ze binnen Waarom weet ik je niks van? Positief voor Friesland. Doe je dus bezig toch? Niet uit Friesland, zoals je is het mooi? Ja, ik ben toch de regisseur, ik jij toch ik bij te wezen? En nou ja, ik woon hier nu 2 jaar en ik vind het eigenlijk een beetje saai. Ik film nogal hier. Friesland is slaat dit op. Het is gewoon Dat is toch mooi? eigen dingen. En dat Ja, maar waar ben ik dan? Uit een cultuur dat het. En dat willen wij graag dit zien. En de jongeren binder maar drok mooi. De regisseur wie zelfs zo drok dat ze uw camera net eens vernaam. Dus ik nog maar Simone, dat wist dat ik heel leuk vind. Polderhorror. Nee. Link met 2 K's. Nou, ik ben je net mijn eerst bel je maar weer op zit, maar dat is een eigen man. Dan moest je de bek houden, want ik was hartstikke lultje. Nou, en die Esmee, die had alleen maar commentaar. Nou, potverdikke, ze kind wil je, hè? Ik hier een meester Burg en dood niks. We hadden hem op hechten.